Internet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Terug even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de colonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Vandaag met meneer Jorai, meneer Anwar Jorai in de studio. En meneer Jorai, hoe gaat het met u? Het gaat heel prima, het gaat heel erg goed. Ik ben blij en ik ben zeer blij waarom dat onze verkiezingscampagne al heel succes en heel goed is verlopen. Met betrekking tot de kandidatenlijsten wat inlichting gediend en dat de OKB en alles is al goedgekeurd, alles is al in orde. We zijn ook ready voor de interne verkiezingen van 25 mei. Dus ik ben heel erg toch blij om te zeggen dat het toch wel heel goed verloopt en vol succes. U bent blij, natuurlijk kunnen we dat aannemen, maar voor de meeste mensen is dat, de meeste mensen zijn niet blij omdat er gesjoemeld wordt en gefraudeerd wordt met DNA-kandidatenlijsten en heel wat lijsten. Heeft u zulke gevallen misschien meegemaakt of kunt u wat daarover zeggen? Kijk, om terug te gaan naar de vraag wat gesteld is naar mij, kan ik ten aanzien van dat antwoord gelijk geven dat er bij de kandidaatstelling bepaalde documentaires zijn geondertekend en er zijn handtekeningen geplaatst en waarschijnlijk neem ik aan dat het een fraude en daar een heleboel oneerlijke zaken daar zijn verdedigd en is gehandeld en men is gaan verdedigen op die manier daar om te presenteren. Maar ten aanzien van dat kan ik u heel eerlijk aangeven dat men is bezig te frauderen. Ik ga eigenlijk geen namen noemen en ook geen politieke partijen. Maar er zijn heel wat fraude en er zijn heel wat mensen die hebzuchtig zijn om meerderheid en tot een bepaalde minderheid willen gaan. Maar ik zeg altijd, aan verkiezingen, de mens bepaalt niet daar tegenover. Die bepaalt wie is de Almachtige. En als de Almachtige dat zegt dat dat zo moet gaan gebeuren, dan vind ik dat je als burger het dient te accepteren. Want ten aanzien van dit wat ik hoor, heb ik al lang gehoord ja, dat er heel wat fraude, heel wat diefstalheid, heel wat oneerlijk. En ten aanzien van dit heb ik de eerste verantwoordelijkheid dat ik erop in moet gaan is van Para heb ik gehoord. Ik heb ook hier in Paramaribo in het centrum ook gehoord. En ik ben al alles van op de hoogte, ik kreeg alles al. Ja. En om even terug te gaan, uw functie binnen de NDP. U ging voor RR of DR? RR, ja. En is het gelukt? U bent gekomen op de lijst? Jawel, ja, helemaal. Welk resort bent u dan? Ik ben nog steeds in het resort in Wanica. Nummer? Nummer heb ik nog niet gehad, want ik moet dat nog heel krijgen. Dat is op de dag voor de verkiezingen gaan we dat krijgen, maar dat heb ik nog niet. Maar we hebben alle goedkeuringen, we hebben al ook een lijst buiten. En ten aanzien van dat kan ik nog heel minder eruit uitgeven wat de nummers zijn, want dat moet nog komen. Ja, maar van die DNA-leden wel, heb ik allemaal al in de tussentijd door en ook goed geïnformeerd en ik heb al de lijst ook al binnen met betrekking tot dat. Prima. En u heeft, u bent RR ja. En u helpt veel mensen natuurlijk met een aantal zaken die ze spoedig nodig moeten hebben. Maar meneer Jorai, wat kunnen we verwachten van u voor de verkiezing en na de verkiezing?
Kijk, ik ga u eerlijk zeggen, en dan ga ik u eerlijk in aangeven. Kijk, ik ga niet iets beloven en iets zeggen. Want ik weet niet na 25 mei, nadat wij de regeringsmacht over hebben genomen en dat ik kan zeggen, ja, ik ga dit doen en dat doen. Nee, ik ga pas wanneer beginnen en wanneer we kunnen pas zeggen, pas nadat de NDP innerlijk heeft gewonnen en de regeringsmacht heeft overgenomen. En ten aanzien van dat, dan ga ik wel naar de mensen weer terug. En om de mensen weer te oriënteren en te confronteren, om het ook op te laten roepen bij een sowieso een NDP-kadermeeting. En dan gaan we daar naar de mensen luisteren. Maar ik kan u wel één ding aangeven, dat mijn district vele problemen heeft. En problemen met wat? Er zijn leerkrachten die daar nog niet zijn uitbetaald. Er zijn scholieren die daar een heleboel dingen hebben die echt ontbreken. Dat was al bij de vorige regering bekend. En ik ga daarop zo meteen terugkomen. Maar ik wil wel me gaan sterk maken, althans bij de NDP. En namens mijn persoonlijkheid wel, om de mensen terug die mandaat te gaan vragen, om me de regeringsmacht over te geven, om me de regeringsmacht weer te geven voor 5 jaar. Zodat ik die mensen weer kan helpen die hun baan kwijt hebben. En de mensen die zeker brodeloos zijn gemaakt. Mensen die geen eten kunnen zetten op tafel. En de meeste mensen die problemen hebben met studie en met in het dagelijkse leven hoe ze om moeten gaan en moeten gaan denken hoe het leven verder moet gaan. En sowieso voor de ontwikkeling van gezondheid, onderwijs, veiligheid. Want als ik naar al deze soort zaken kijk vanaf bottom tot top, dan zie ik dat het helemaal in deze 5 jaar lang te veel achteruit is gegaan. En sowieso dat ik me in mijn district sterk ga maken voor dit soort zaken. Want het kan even niet, zeg ik. En ik denk dat de NDP dus al deze problemen wel kan oplossen? Kijk, als ik me goed zeg, dan zeg ik dit, dat kijk, wij gaan niet alles direct kunnen realiseren in sowieso 4-5 maanden, of ik ga zeggen 200 dagen. Zoals Chan dat gezegd had, Santokhi, de huidige president. Maar ik zeg dat wij wel erg goed gaan kunnen zorgen dat de mensen huurhuis kunnen betalen, de mensen weer een studiebeurs kunnen genieten, dat ze kunnen gaan lenen. En dat ze weer hun huurhuis kunnen betalen en dat ze weer terug kunnen gaan lenen. Dat het niet moeilijk is, maar dat het een beetje makkelijker wordt. En dat we ook gaan zorgen ervoor dat we wel betaalbare goederen weer importeren en handelen. En weer, verkopen voor de mensen een beetje goedkoper. En los daarvan, kijk, ik vind het zeer vreemd en belachelijk toch. En weet je waarom zeg ik dat? Dat 4 jaar, 5 jaar lang de verkiezing voorbij is. In die 4-5 jaar lang had ik nooit iets gehoord dat de studenten 800 SRI zouden krijgen. En ondanks dat de verkiezingen naderen, en dan hoor ik weer van allerlei regeringsfunctionarissen en althans van de president en van de minister, dat hij met een 800 SRI voorstel komt. En het is bedoeld in specifiek voor wie? Voor de 18-plusser. En ik vind, waarmee is men bezig? Wat weer de jongeren weer misleiden, weer ze weer voor de gek houden? Om even eerlijk te zijn, meneer Jorai, kent u veel scholieren? 18-plussers natuurlijk? Jawel, ja, sowieso ja. Dus dan heeft u misschien gezien, gehoord dat dat geld werkelijk gestort is. Want we hebben wel gezien dat ze zijn begonnen met storten. Dat is wat bekend werd gemaakt. Nou, dan ga ik je eerlijk zeggen, kijk, in het centrum in Paramaribo heb ik van een aantal mensen gehoord dat ze zeggen dat ze hebben een bericht op hun telefoon ontvangen. Ze moeten ook gaan registreren, ze moeten ook bepaalde documentaire afleggen. En ten aanzien van dat heb je gehoord, als dat nog niet in orde is, kan je dat niet ontvangen. Nou, ik heb wel van mensen in het binnenland ook gehoord dat zij die 800 SRD werkelijk hebben gekregen. Maar niet iedereen ook krijgt, dat heb ik gehoord. Maar laat me er dit van zeggen. Dan, gisteren dan vandaag, ik zeg de regering, in plaats van dat die studenten 800 SRD gaat geven, liever geeft hij een 2000 of een 1800 SRD. Want wat about hun broer, wat about hun zus? Hoe doen ze met kopie? Hoe doen ze met voeding? Hoe doen ze met bus? En degene die geen openbaar vervoer gebruik van maakt, die heeft het ietsje zwaarder. En degene die makkelijker gebruik maakt van een schoolbus van de staat, van de overheid die dat komt, die kost minder geld en die is vrij. En ik kan u wel dit hiervan aangeven dat dit eigenlijk, ik weet niet, maar ik wil bijna niets gaan zeggen, maar ik vind het belachelijk en ik vind het erg
Want deze regering hier heeft het ministerie van Sport en Jeugdzaken opgegeven. Ze hebben het ministerie van Sport en Jeugdzaken opgedoekt. En ze weten precies waarom ze dat hebben opgedoekt. Want er was één van hun coalitiepartner geaccommodeerd. En ik denk natuurlijk waarschijnlijk waarvan ik de vermoeden heb dat het de mensen is van de VHP, denk ik, of van de ABOP. Want de minister van die regionale ontwikkeling, Gracia Emmanuel, zij moet zich gaan schamen. 5 jaar lang heb je daar als minister gezeten. En dan kom je nu op het podium staan en daar zeggen om te zeggen dat je 4 tot 2 kunstbladvelden hebt neergezet. En 5 jaar lang? Nou, nee man. En dan gaan we zeggen dat dit het jeugdbeleid is. En dat we dat voor jeugdparlementaire werkzaamheden gaan. En dus, dit? Dus NDP kan het wel beter doen in 5 jaar? Zeker weten, ja. We moeten wel niet vergeten dat we een grote schuld hebben om af te lossen. Nou, kijk, ik hoor dit CD vaak, hè, dat NDP een grote schuld heeft achtergelaten en met betrekking tot dat CD van, weet je, van 400 miljard Amerikaanse dollar. Dan wil ik dit ook aan de regering vragen. Regering, vertelt u mij, u zegt dat NDP het land heeft leeg achtergelaten en er was geen geld in de staatskas. Vertelt u eens en ga de mensen dan ook vertellen hoe komt u aan nieuwe Prado's? Hoe begint u ineens plotseling al te reizen? Hoe zijn er een heleboel leningen afgesloten, nauwelijks pas? En je had ook gewaarschuwd dat je niet naar IMF zou gaan. Je zou niet met de IMF voorstellen en met een programma daar gaan komen. Hoe ben je daar vandaan gestart, wil ik weten. Zeg even, want tot de dag van vandaag kan ik de president en zijn regering en die hele regeringsteam zeggen, regering, jullie hebben niks, totaal gedaan voor het land en voor het volk. Er is bitter weinig gedaan. En als ik praat over de infrastructuur en onderwijs, gezondheidszorg en veiligheid, het is zeer bar slecht. Suriname is de veelste achteruit gegaan. Hoe? Wij als NDP, we hebben altijd gezorgd dat schooldierenpakketten worden op tijd uitgedeeld. Kinderbijslag is tijdelijker uitbetaald. De mensen konden hun verhoging nog krijgen wat dat betreft ook. Bij sociale uitkering, bij AKB. En er was ook een studiebeursactie. En we hadden ook een bepaalde koppel en een hele bepaalde goede samenwerking met de ambassadeur en met de ambassadeur van China, Indonesië, Cuba, Brazilië, met Nederland. Vanaf deze regering is gezeten, laat zij ook gaan vertellen wat zij hebben gedaan met de ambassadeurs van verschillende organisatoren en verschillende Caribische gebieden en verschillende landen. Want steeds om te gaan verwijten naar de vorige regering. Dan moet ik u wel aangeven, kijk, we hebben zoveel betonnen bruggen gebouwd, we hebben zoveel scholen gerenoveerd, we hebben zoveel gebouwd. Kijk, een studentenappartement daar wat we hadden gebouwd, daar op Leesweg, daar, het is nog niet afgebouwd, het is nog niet helemaal klaar met bouwen. Ik vind dat deze regering er gewoon door ermee moest gaan. Maar nee, ze willen gewoon niet, ze hebben geen willekeur. Ze willen alleen waar mee bezig zijn met friends en family beleid. En met leugens en doorweer het volk misleiden en zand strooien aan de volksogen. En ik zeg weer dit, het gaat niet lukken. Wij van de NDP, wij hebben al de waarheid en de meeste zaken naar voren gebracht. We hebben niet gesproken, we hebben natuurlijk die audio's gedraaid. We hebben alles laten horen daar. Wie daar heeft gesproken en wie daar heeft gegild en wie daar heeft beloofd weer. Want dat moet ook gezegd worden eens toch? Wie heeft dat gezegd? Dat ja, Mongo, Sipaliwini, Nikeri, Koroni, Saramaka, Wanika komen wij nog gaat genieten van gratis openbaar vervoer met betrekking tot bus. Wie heeft beloofd dat ze 800 SRD gaan geven? Wie heeft opgeroepen om te zeggen van ja, breng alles grondpapieren en alle documentaire van je grond. Om te zeggen van ja, we gaan alle 18-plussers en alle Surinamers oproepen om te komen laten aanmelden voor een bouwperceel. Hoeveel is gedaan, regering? Zegt u, zit u niet te verwijten naar de vorige regering. Uw beleid is heel erg slecht. Het is slecht, het is verkeerd, president, wat u heeft gedaan. U heeft niet goed gewerkt, u heeft niet goed gehandeld, zeg ik. Ik heb niet gezegd dat u niet een goede president bent en u een goede vader bent. Maar uw gedrag en uw manieren en de handelingen waarop u handelt, het is puur dictatuur, president. Ik zeg het weer, het kan niet. We gaan niet zomaar dingen zeggen tegen de president of dictatuur roepen. Maar aan de ene kant is het werk dat hij verricht. Hè. En we zien ook keer op keer regeringen komen en ze zeggen ook hetzelfde.
van wij gaan dit gratis geven of dat doen of dit wat beter doen. Maar eindstand is het zo dat het weer hetzelfde CD wordt gespeeld en dat elke regering weer dus kijkt naar Friends and Family. Hoe zeker kunnen de mensen zijn dat ook de NDP dit keer de komende verkiezing of de komende 5 jaar dat niet zal doen? Dan laat me dat niet u eindelijk aangeven. Kijk en de mensen zeggen keer op keer dat ja, NDP heeft alleen geleend, NDP heeft leningen afgesloten. Ze kunnen natuurlijk niet aan het land regeren, maar ze draaien het geld alleen met corruptie, met vriendjespolitiek en met wanbeleid. Wel, dan kan ik u dit aangeven ten aanzien van dat wat gevraagd wordt, dat hoe wij dit land gaan regeren. Wel, dan moet ik u eerlijk in gaan geven. Waar is de prijs gegaan van een liter brandstof? Waar is een liter spijsolie zijn prijs gegaan van 2020 en van 2025? Dus ik denk dat de mensen die zitten te verkiezen om te zeggen van ja, maar NDP gaat dit niet kunnen doen, dat kunnen doen. Het is niet waar. En ik ga u eerlijk zeggen waarom het niet waar is. Toch? Keer op keer wanneer deze huidige zittingregering komt, zeggen ze ja, ze gaan komen. Ze gaan eerder leningen en allerlei rommels opruimen van de vorige regering. Ik heb het zelf ook meerdere keren gehoord, ja, want ik heb dit 1 keer, maar daarvoor heb ik het al ook gehoord. Totdat de NDP-regering wanneer komt, zetten ze een heleboel puin en een heleboel chaos en een heleboel consequenties achterlaten in het land hier. Laat me dit van dat duidelijk zeggen, dat is een misleiding en het is gewoon om verkiezingen alleen te winnen. Dat is het. Dus ten aanzien van de NDP, wij hebben 10 jaar lang geregeerd. Wij hebben ervoor gezorgd goedkopere basisgoederen waren in de winkel. Prijs van een liter brandstof ten aanzien van de koers. Mensen konden nog gaan lenen. Mensen konden gratis goederen van genieten. En we hadden ook een studiebeurs. We konden 800 tot 900 en meer dan zeker die 800, 900 studenten geven een gelegenheid zodat ze een vakantiejob kunnen doen. Ik vind als wij als NDP 10 jaar lang met dit zijn gestart, wat is het probleem dat het deze regering niet kan lukken, wil ik weten. Vertel eens toch. Sheng. Een manspersoon die met toch een regering. Waarom schaam je dan om te praten, om te zeggen? Wat is het probleem dan? Want wat is het? Is er iets verkeerd? Is er iets dat misschien jou niet goed doet, dat je niet wil komen om die mensen te komen vertellen of zo? Of ben je misschien bang voor het volk dat? Want, kijk, men praat over meneer Bouterse. Doordat meneer Bouterse alleen schulden heeft achtergelaten, alleen gestolen heeft, dit en dat en noem maar op en et cetera. Meneer Krishna, ik wil u eerlijk ingeven, kijk, ik wil bijna niet over de NDP-regering praten. Want in die 10 jaar lang toch, zijn er zaken gaan die goed waren en ook slecht waren. Maar als ik u aangeef van 2020 tot en met 2025, meneer Krishna, dan wil ik de regering vragen en namelijk deze 2 grote partijen, ABOP en VHP. Wat hebben jullie het volk gedaan en bewezen? En wat hebben jullie kunnen doen in die 5 jaar? Laten we even stoppen en laten we even achterlaten wat 10 jaar lang betreft en dat en noem maar et cetera. Laten we vooruit kijken in de spiegel om vooruit te gaan met het land en het volk. Laten we niet meer kijken naar wat achteruit, wat 5 jaar lang zal gebeuren. Want ik denk dat ik niet, maar velen van ons en de samenleving al ook moe is om dezelfde CD weer ook te horen van de vorige regering. Ja, dat is het. Oké, en meneer Jorai, we moeten één ding niet vergeten. Social media is nu groot, waarbij dus veel mensen zien, praten over de movements van iedere partij, iedere mens die zich bezighoudt met politiek in Suriname. Dus als NDP voor de verkiezing gaan, zijn er voor ze winnen of niet, het maakt nou niet uit, maar dat ze dus wel werk verrichten wat ze hebben gezegd dat ze zullen doen. Want if they don't do sa de mataki, dan is het wel een probleem, want we zien al wat er is gebeurd met de huidige regering. Iedereen ziet nu 200 dagen als een trap, of die 800 SED als een trap. Maar wat is uw doel richting de verkiezingen? Heeft u een doel wat u zegt van oké, dit is mijn doel richting de verkiezingen en om de partij zo te helpen of de mensen?
Kijk, dat wil ik ten aanzien dit aangeven. Kijk, ik ben geen DNA-lid, ik ben ook geen parlementariër, maar ik heb met een aantal parlementariërs, althans van mijn partijgenoten van de NDP, in contact. We zijn in een hele goede baan, in een hele goede samenwerking, we zijn collega's, we zijn partijgenoten. En dan, ik ga eigenlijk niet zeggen direct, maar ik kan wel ervoor zeggen dat ik zorg ga dragen. Dat ik wel mensen kan laten helpen met pakket. Ik kan wel helpen met mensen zorgen om te helpen als er misschien een probleem is die opgelost moet worden met betrekking tot financieel of met sociaal programma. En ten aanzien van studenten, sowieso ga ik ze bijstaan tot waar ik ze kan bijstaan. Ik ga ze sowieso een push geven en een power geven. Ik ga ze nooit in de steek laten, dat is sowieso niet, want zij zijn de toekomst van het land. Studenten, politieambtenaren, mensen zoals in het ziekenhuis, in de leerkracht, in het militair en wat dan ook. Maar dat ik deze soort hoge mensen hier nooit ook ga vragen van ja kijk luister nou, ik ga jullie in de steek laten. Nee, ik roep ze juist op en ik ga ze me ook mijn telefoonnummer geven via een bepaalde site om mij ook te komen ondersteunen. Zodat ik en deze soort mensen samen kunnen gaan, dat ze tot een betere doel kunnen gaan als ze iets willen bereiken in de maatschappij of in de toekomst sowieso ja. Maar niet voor mij, maar niet voor zichzelf, maar voor het land en voor het volk. Want ik zeg weer in, kijk, als NDP deze verkiezingen wint, dan kan ik ten aanzien zeggen van, ik kan sowieso direct zeggen ja, het gaat goed, want het gaat gewoon goed. Wij gaan niet direct zeggen van ja, we gaan die koopkrachtversterking stoppen, die 1800. Wij gaan direct die 2500 is er die van de sociale uitkering, dat wat nu is, gaan we weet je, zakken direct. Nee, we gaan de situatie eens bekijken, we gaan kijken hoe het eraan toe gaat, hoe de ontwikkelingen in het dagelijkse leven. En op basis daarvan gaat de regering dan een besluit nemen. Maar ik wil wel dit meegeven, dat ik vaak genoeg hoor dat ja, NDP gaat samenwerken met VHP. En ik heb ook laatstelijk gehoord dat NDP en ABOP samen gaan werken. En ik hoor ook van iemand anders weer dat NDP samen gaat werken met NPS. Wel, die mensen praten, ze zeggen. Ik heb het niet gezegd, maar ik zeg het weer ook. NDP heeft dat nooit besloten en ook nog gezegd. Wie de meerderheid heeft, ja toch, het mag niet zijn of het de NDP is, of het de VHP sowieso is, gaan wij dan kijken met wie wij samen kunnen werken. Als NDP met 22, 24 zetels naar binnen komt, gaan wij dan bepalen om te zeggen van kijk luister nou, wij gaan met die partij werken. En ten aanzien op zijn winstmarges wat zij naar binnenbrengen sowieso ja. En dan gaan we kijken naar een mogelijke samenwerking tot eenheid en tot bundelingen. Om te kijken hoe we het land samen kunnen gaan ontwikkelen. Hoe we het land samen kunnen gaan vooruitbrengen om de problemen. En tot een dergelijke besluit te komen om dit land verder te gaan ontwikkelen. Dus dat, maar ten aanzien van dat ik zeg ja ik ga dit beloven, dat beloven dat ik doelen heb. Ik heb bitter weinig nog in mijn doelen. Want ik wacht ook wat. Ik wacht op de verkiezingen. En ik wil graag zien wat de verkiezingen wordt na de verkiezingen wel. Dan ga ik wel zeggen ja, wat mijn sociale projecten zijn waarmee ik ga starten. Maar zoals mensen me kennen dat ik mensen heb geholpen met goederen, met mijn sociale werkzaamheden, dat gaat sowieso door. Dat gaat nooit stoppen. Maar dat is het voor voorlopig even zo'n beetje. En ik kom zo meteen nog op andere punten even. Goed, meneer Jerai, u heeft nog een punt, zei je daar? Ja, sowieso ja. Oké, voordat ik dan verder ga. Hoe vindt u dus dan de propaganda lopen tot nu toe? Zijn jullie al trouwens begonnen? Nou kijk, ik vind, kijk, NDP is sowieso begonnen met allerlei verschillende districten om te gaan vergaderen. We gaan ook de mensen bezoeken, we gaan ook de mensen oriënteren. We geven ook mensen donaties, ondersteuningen tot waar wij kunnen, tot waar wij hebben dat we mensen kunnen ondersteunen, snap je? En we gaan ook de mensen sowieso luisteren. Maar nu we over ondersteuningen praten, zien we ook dat nu alle partijen op het veld zijn om ieder mens die een probleem heeft te helpen. Maar de afgelopen 5 jaar zagen we helemaal geen movement. Ja, dat is gewoon een politiek spelletje toch? Om politiek aan te winnen. Ja, het is een politiek spelletje. Maar ja. maakt dat dus de mens niet wijzer en wijzer dat van hé, ze komen elke keer wanneer het verkiezing is. Nou, dan wil ik ten aanzien van dat aangeven dat kijk, de mensen die zich voelen dat ze waardeloos zijn, of ze geen normen in hun waarde hebben, of ze hun eigen verantwoordelijkheid in hun handen niet hebben, toch?
En dat die mensen daar wel gaan zijn, dat ze op deze mensen nog een keer een hoop en vertrouwen hebben voor de tweede keer, of ik denk voor de eerste keer, dat zij wel voor deze regering gaan stemmen. Dat zeg ik ze wel niet laat of vroeg, maar ik zeg ze weer, als je naar de verkiezingen gaat, neem een besluit en neem niet een besluit dat je later van spijt hebt. Nee, want je zin schrijf je tot dat 5 jaar lang de man iets doen. De man iets doen niks die afvalk. Ja, dus ze hebben het volk gewoon in de steek gelaten. Nu ineens plotseling komen die mensen, en verschillende hè, met verschillende kleuren, om te beloven en te zeggen en te helpen. Maar de vraag wat die mensen, ook deze gasten en deze artiesten moeten stellen. Waar waren jullie de afgelopen 5 jaar? En nu ineens plotseling komen jullie naar mijn deur. Nu kunnen jullie helemaal wel. Maar nadat die stem en die verkiezingen voorbij zijn, nu was me de bezap, nu was me wel. Nu hebben jullie me gewoon nodig. Nu maken jullie gewoon op dat jullie lippenstift en poeder gebruiken en allerlei make-up gebruiken. En dan komen jullie bij mij, dan spelen dat jullie heilige pop zijn. Dat jullie spelen dat jullie niks gedaan hebben, dat jullie niks niet meer weten. Maar jullie komen nu ineens plotseling om te starten, om te zeggen van ja, met allerlei moesjes en met allerlei slogan. Ik vraag de mensen en de organisatoren en de politieke partijen, wie is wie aan het voor de gek houden, wil ik weten, ten aanzien van dit. Want ik hoor die zeggen van ja, maar dat hou we niet, dat hou we niet, dat hou we niet. Je aan ook dat, brada. Je nog beoordeel. Dat alles wat gezegd moet worden door de mensen, of door de persoonlijkheid van de mensen, is niet jij bepaalt het. Het volk bepaalt dat. En God bepaalt dat alles. Dat is het. En ik heb gezien, ja, ik heb gehoord, ja. Dat WHP, ABOP, PL en PS, allemaal beloven niet. Dus je kan gewoon zeggen dat dat ding gewoon allemaal ondersteboven is. En de NDP doet de NDP dat ook? Nee. Tot zover wat ik weet, wij hebben nog geen enkele beloftes gemaakt. En we hebben ook geen belofteplannen dat we gaan zeggen. Want wij willen geen partij zijn dat we een straat gaan barricaderen, gaan we daar gillen en zeggen ja, we're sitting. Toch? En dat we bijna 200, 300 dagen het land gaan regeren. Nee, want Mina Leandro moest het onderkomen bijna 2 jaar. Kijk, ik heb lastelijk gehoord dat er een opening hier was van die Saramaka-brug. Oké, goed. Die brug is gebouwd, dat is mooi en waar. Ik heb het gezien, ik heb ook erop gelopen. Ik ben het ook even gaan checken en ook een paar rondetjes daarop gemaakt. Ik wil niet gaan zeggen dat ja, het is niet goed gebouwd. Maar er zijn heel wat zaken die niet goed gedaan zijn op die brug. Noemt u een paar? Want ik ben ook geweest, dus laten we kijken als we bij hetzelfde misschien hebben gezien. Het eerste is, wie gaat een brug openen? En dan ga je een brugopening doen en dan ga je een brugopening doen, maar dan zie je daar duidelijk dat er voor de gekhouderij is. Dat je, wapen verhuurt en ijzer verhuurt om daar te zetten. Maar ik bedoel van, als je iets levert of je iets open of een opening daarvan gaat presenteren, het moet toch volledig gedaan worden. En ik vind, waar is die baan en waar zijn die rekken en die ijzeren, dus ik bedoel ja, wat is dat? En los daarvan, dat brug is gebouwd. Maar als ik naar die voetgladde dingen kijk, er zie ik een heleboel scheuren erop. En ik heb gezien ook aan de zijkanten dat daar waar ze hebben gebonden met die klei en met die zand. Het regen, dat ding scheurt beetjes bij beetjes weg. Hoe ver? En van beide kanten zie ik daar. Maar waar precies? In het midden. Want er is wel een grote scheur op de brug. Dat is bekend. Maar u praat over een andere scheur waarschijnlijk. Van die zand naast de brug. Wat ze hebben vastgebouwd. Daar heb ik die scheuring op gezien. En ik heb ook op de brug gelopen. Ik zie dat die brug een scheuring heeft met betrekking tot die vloer. En ik zie gaatjes. En ik zie dat het gestort is, maar die stortwerkzaamheden is niet goed verricht. En ik vind hoe daar geasfalteerd is het begin van de stad uit en van de andere kant uit, van Toekomstweg, van Latour uit. Ik vind die stortwerkzaamheden wat daar was, ik zeg eerder liever kon je het met asfalt gedaan hebben. Dan zou je nog een betere garantie erop krijgen. Maar ik wil me niet daarin gaan bemoeien. Maar ik ben ook een burger, ik ben ook een Surinamer.
Als iets niet goed is gegaan, ga ik mijn mond wel openmaken en zeggen sowieso van kijk, luister, het is niet goed. Het kon anders gedaan worden. En ik wil deze gasten en deze regering hier oproepen als ze bruggen willen bouwen en betonnen bruggen willen gaan bouwen. Laat ze bij de NDP komen. Laat ze komen en dan gaan wij ze wel leren hoe een brug wordt gebouwd en hoe een start van een brug is, hoe het begint innerlijk en inmiddels. Want deze gasten en deze mensen weten het niet. En ik wil nog even ook iets aangeven. Kijk, dat ik laatstelijk nog ben geweest naar Morgenstond en Sabako project daar. En mijn regering sowieso was daar gestart met woningbouwproject. En ik moet u heel eerlijk aangeven, ik zie zaken daar die helemaal zijn verwaterd. Zoals? Dat project daar was van de vorige regering met betrekking tot die woningbouwproject. Waarom? En laat de regering ook vertellen en verklaren ook waarom ze dat project daar niet hebben afgebouwd en waarom ze het niet hebben klaargemaakt en waarom ze niet door daarmee zijn gegaan. Wat, is er een probleem daar met de ondernemer gegaan die dat project daar heeft gelaunched voor ons sowieso? Of is er een probleem met betrekking tot financieel? Of is er geen financiële middelen die ter beschikking vrijgesteld kan worden voor die project daar? Want ik hoor dat er een woningbouwproject wordt gedaan. Maar ik bedoel, dat is ook één van ze die klaargemaakt kan worden, toch? En ik bedoel van die appartement met betrekking tot van die onderwijs en van die studenten daar aan de commissaris, dus aan de leiding daar aan de lijstweg daar. Hoe verder en hoe verder nog met die? Wanneer gaan we die daar afbouwen? Want ik ben daar laatst geweest en ik zie een heleboel dingen daar. Daar is helemaal bebost. Het regent, het zit onder water. De stad onderhoudt daar niks. Alles is daar gewoon hopeloos gelaten. Zoals daar bij Sabako project, daar bij Morgenstond. Ik wil wel de regering oproepen, regering. Komt u met een oplossing. En kijkt u alternatief. En kijkt u naar een oplossingmogelijkheid om die projecten daar ook klaar te zetten. Dankjewel meneer Jorai. En dankjewel dat u ook bij Kulturu TV bent gekomen om even te babbelen met ons. En dat u tijd vrij heeft gemaakt. In de studio kijkers met Kulturu TV, Krishna Lakpat. En ik wens u een fijne dag verder. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.